Na een lange reis met de trein komt Heidi aan in het plaatsje Durfli met haar tante Dete. Dat is het meisje dat bij opa Alp gaat wonen. Raar! Daar zou ze in een verafgelegen huis gaan wonen bij haar grootvader, een mopperende oude man. Maar jij gaat terug naar waar je vandaan komt. En toen haar tante weg was, bleef Heidi achter met haar boze grootvader. De bergen! Dat is geen plaats voor een stadsmeisje. Maar ondanks dat slechte begin, zonk de moed haar niet in de schoenen. Ik hoop dat grootvader morgen niet meer zo boos zal zijn. De eerste dag in de bergen. Goedemorgen, grootvader. Oh. Dat is dus waar de melk vandaan komt. Hoe doet u dat, grootvader? Je staat in de weg. Hallo, schatje. Hey, dat ziet er niet zo moeilijk uit. Waar ben je mee bezig? Wel, ik wou zelf ook... Luister eens goed, kleine meid. Hier in de bergen moet je de geiten respecteren en goed verzorgen. Want zij zijn je voornaamste voedselbron. Vooruit, drink. Dat is lekker. Grootvader, weet u, in de stad deed ik vroeger altijd allerlei dingen. Dan dekte ik de tafel, ik schonk de melk in, haalde het brood. Ziet u, Jozef, in het begin was ik een beetje bang van hem. Maar nu is het geen probleem. Dank u. En uw geiten, grootvader, die weten goed wat ze willen. Hoe heten ze? Ze heten Berli en Schwenli. Dat past perfect bij ze. Wat is dat voor kaas? Wat bezielde jouw tante? Je kunt hier niet wennen. Deze kaas is sterk, maar het smaakt toch heel lekker. Zeg, grootvader, ik vind die bergen prachtig. Ik had er een schilderij van in mijn kamer, maar het is veel leuker in het echt te zien. Net of de bergen tot aan de hemel reiken. Grootvader, zou u de wolken aan kunnen raken als u op de top staat? Genoeg! Luister eens goed, kleine meid. Als wij aan het eten zijn, wordt er niet gewezen en niet gepraat. Dat geluid ken ik. Mijn naam is Heidi. Heidi, ik zag je gisteren. Je ging mijn kleren halen, weet je nog? Ben je je tong verloren? Hij heet Peter. En als hij niet antwoordt, dan heeft hij blijkbaar niks te zeggen. Hij is onze geitengeneraal. Hij zorgt voor de geiten in de bergweide. Wauw. Mag ik mee, grootvader? Dan kan ik leren hoe ik de geiten moet verzorgen. Dat moest toch van u? Wat? Maar ik weet nog niet eens wie ze is. Dit is mijn kleindochter. Ze komt uit de stad en... Wel, ja, ze gaat vandaag met je mee naar de weide. Maar... Nee, geen gemaar. Het is zo en niet anders. Dank u, grootvader. En jij moet even goed luisteren. Jij doet wat Peter je zegt.
En je blijft de hele tijd in zijn buurt. Begrepen? Ja. Ja, grootvader. En jij? Jij bent verantwoordelijk voor haar. Goed. Neem wat mee om te eten en dan ga jij, geitengeneraal, op zoek naar Schwendi en Berli. Ik ben geitengeneraal, geen kinderjuf voor meisjes. Tot vanavond, grootvader. Waarom ben je nu aan het blaffen? Als ze wil blijven, zal zij onze gewoontes moeten leren. Weet je, ik ben blij dat ik mee ben. Het moet heel leuk zijn om een geitengeneraal te zijn. Dat je je tong alweer kwijt. Nee, laat me met rust. Ik ken jou. Ken je mij ook nog? Huh? We zijn nu al vriendjes. Hoe heet ze? Luister, ik moest van opa Alb op je passen. Hij zei niks over met je praten. Je bent de hele dag aan het grazen. Daarom heet je volgens mij Grazertje. Hou daarmee op! Ze raakt in de war als je haar iets anders noemt. Wel, vertel me dan hoe ze in het echt heet. Vlekje. Dank je. Hallo, Vlekje. Oh. En wie mag dit kleine snoesje dan wel zijn? Ik zei toch dat je... Hoe wist je zomaar dat ze Snoesje heet? O ja? Ik heb het geraden. Wacht, niks zeggen. Je stinkt echt. Wauw, zo te zien heb je geen al te best humeur. Jij heet zeker Grompie. Hij heet Pier. En hij heeft geen zin om te spelen. Hij luistert alleen naar mij. Misschien omdat jullie allebei heel grommig zijn. Heel grappig. Sorry, beter maak je dan nooit plezier. Nee, geitengeneraal, dat is een zware taak. Ik ben verantwoordelijk voor alle geiten uit het hele dorp. Dus jij zorgt voor alle geiten uit het hele dorp? Dat daar is Oudje. Zij is van Hans en Barbel, net als Pier. Vlekje is van de houthakker, Snoesje is van de kruidenier. Berli en Schwenli, dat weet je wel. En Goudvink is van mij. Wauw, dat is nogal wat. Kom aan, we gaan weer verder. De weide is op de top van deze heuvel. Pas op, blijf in de rij. Berli, Schwenli, ga in de rij. Kom aan, schiet een beetje op, luiwammessen. Ze hebben denk ik genoeg bevelen gehad. Oh nee, die twee doen altijd maar wat ze willen. Zijn echt je grootvadersgeiten. Kom aan, hup. Hey, niet doen, hou op. Je gaat ze toch niet slaan? Natuurlijk wel. Alsof een stadsmeisje weet hoe je geiten moet hoeden. Alsjeblieft, doe dat niet. Als je ze niet meer slaat, dan krijg je de helft van mijn eten. De helft van je brood met kaas? Oké, zorg jij maar voor ze, als je het zo goed weet. Maar als Berli en Schwenli zich nog steeds misdragen, hou ik je brood en je kaas. En ik haal mijn stok weer tevoorschijn. Kom aan, we moeten weer terug naar de groep. Nu kan je grazen. Hoe gaat het met Heidi, denk je? Ja, inderdaad. Kom aan, we gaan dat wijsneusje wel halen voordat die twee moppergeiten haar de berg laten afdalen. Kom maar mee. We zijn er al bijna. Alle alpengeiten.
kan dus echt wel zonder die stok. Wel, ik krijg nog steeds de helft van je lunch. Dorst. Hé, hey, ik heb ook dorst. Wacht. Kan je me dat leren? Dat is veel te moeilijk voor jou. Hé, hey, maar er zijn heel veel dingen die ik wel kan, hoor. Geloof ik best. Allerlei dingen die stadsmeisjes doen. Kom aan, mag ik het proberen, please? Probeer het maar bij je twee vriendjes. Ik ga nu een beetje melk van je nemen. Hm? Hé, hey, wacht! Dus, ging het melken goed? Bij mij ging het perfect. Mag ik ook een beetje? Als je me voortaan gehoorzaamt en nooit meer zulke vragen stelt. Dat beloof ik. En nu tijd voor het dessert. Hm? Wat is dat? Dat is snoep voor de geiten. Het is nog goed voor ze ook. Wil je proberen? Mm-hmm. Oh ja, dat was ik vergeten. Het is een zoutsteen. Echt, dat was niet grappig. Het was een grap en jij wilt toch altijd alles proberen? Iets vriendelijker mag wel. Kom aan, het was maar een grapje. En ik ben vriendelijk genoeg om je mee te nemen. Kom mee, vlekje. Zo is genoeg. Zo, tijd voor een dutje. Blijf in de buurt. Ze is erger dan de geiten. Liefje, laat je zien. Ik zal je niks doen, hoor. Oh, daar ben je. Heidi! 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 Goed gedaan, Peter. Nu zijn geschrokken. Shh. Heidi, niet bewegen. Peter, ik ben zo bang. Pak mijn hand. Wat haalde je in je hoofd? Ben je gek? Heeft je grootvader niets gezegd over de Duivelsbrug? Duivelsbrug? Wel, nee. Die is heel gevaarlijk, weet je? Maar ik was heel voorzichtig. Ik wilde alleen heel even dat kleine diertje zien. Het was zo schattig. Luister, het is helemaal niet moeilijk. Je moet de hele tijd bij mij blijven. Heb je dat begrepen? Misschien zou ik vanzelf blijven als je niet zo gemeen deed. Gemeen? Je snapt het niet. Je kon uitgegleden zijn en vallen en... Je was bang voor mij? Ik...
Ja. Wel, ik ben de geitengeneraal. Ik ben nergens bang voor. Maar als opa Alp hoort wat er is gebeurd, dan krijg ik op mijn dak. Het spijt me. Maar weet je, we kunnen geen vrienden zijn als je me altijd zo commenteert en ik helemaal nergens iets over te zeggen heb. We moeten maar weer eens teruggaan. Wat? Waar is Berly gebleven? Berly! Berly, kom eens terug! Echt niet. Jij blijft bij de rest. Hé, hey, je had het beloofd. Dacht je nu echt dat Berly terugkomt als je ze zo behandelt? Houd toch je mond. Je weet er niks van. Berly! Kom terug hier. Onmiddellijk. Ik ga naar beneden. Rustig, kalm maar. Nee! Rustig aan, lieve Berly. Laat Peter maar dichterbij je komen. Hij wil je alleen maar helpen. Hij wilde niet tegen je schreeuwen. Hij is gewoon bezorgd om je, meer niet. Zachtjes aan, lieverd. Kom maar. Zo, ik heb je. Ze heeft haar poot bezeerd. Ik heb mijn belofte verbroken. Belofte? Is je geit gezond? Bedankt, Peter. De beste hoeder is de geitengeneraal. Opa Alp vergeeft me dit nooit. Een ongeluk? Wel, Berly probeerde... Het is mijn schuld. Grootvader, Peter had er niets mee te maken. Ik ging naar een brug om een schattig diertje te zien en Peter moest de geit achterlaten omdat hij mij moest zoeken. Een brug? Heb jij haar naar de duivelsbrug laten gaan? Dat had ik ten strengste verboden. Maar het was niet zijn schuld. Als ik bij hem was gebleven, had Berly zich niet bezeerd. Ja, hoe kon je? Doe, grootvader. Hij deed alles wat u hem gevraagd had om te doen. Geef hem maar hier. Jullie zullen het berouwen als ze niet geneest. Ik zie je morgen. Tot morgen, Peter. Hiep. Hiep. Wat bezielde jouw tante toch? Ik zei nog tegen Deten dat de bergen geen thuis zijn voor een meisje. Hoe is het met Berly? Wordt ze weer helemaal beter, grootvader? Misschien wordt het slechter vannacht. We zullen tot morgen moeten wachten. En als straf ga je naar bed zonder avondeten. Misschien leer je daar nog iets van. Ik weet wel wat ik doe, Jozef. Als ik haar nu niet straf, dan leert ze het nooit. Houd dus maar op met zo naar mij te kijken. Jij wint. Ik laat haar niet verhongeren. Maar ze krijgt het niet voor niets, geloof me. Tja. Wat dienen die bloemen voor? Ik dacht dat als ze een mooi gezellig bedje kreeg, dat haar pootje dan misschien sneller geneest. Grootvader, ik beloof dat ik vanaf nu me heel goed zal gedragen. En ik zal alles doen om mijn plekje hier te verdienen. En ik slaap vannacht bij Berly en zorg de hele nacht voor haar. Nou, heb je honger? Een beetje. Waar ben je op aan het wachten? Denk je dat die melk er vanzelf uitkomt? Je pakt de uier, kijk zo. Stevig. En dan trek je terwijl je je hand draait. Nu jij. Je moet de uier steviger vastpakken. Niet bang zijn, je doet haar geen pijn.
Grootvader, kijk! Ik kan het! Kijk hoeveel ik heb! Wel te rustig, kleine meid. Wel te rustig, grootvader. Kleine ster, zorg alsjeblieft dat Berlie weer geneest. Wel te rusten, Berlie.